Het is weer bijna zoiets, vastelavond. Om in de goede stemming te komen mag je het vastelavondsconcert van het Limburg Symfonieorkest niet missen. Een avond klassiek met een knipoog, muzikale humor, verrassende optredens en komische acts. Concerten in het theater bij u in de buurt. Kom kijken, luisteren en lachen. Voilà.